Ja, bijna 5 jaar geleden startte Twan Vullings met zijn eigen onderneming op het gebied van brandbeveiliging, bedrijfshulpverlening en noodverlichting in de breedste zin van het woord. En met zijn ruim 15 jaar ervaring in de brandbeveiliging durfde Twan het ondernemerschap aan en hij werd destijds al snel starter van het kwartaal. Sinds kort werkt hij niet meer vanuit thuis, maar is hij gevestigd aan een eigen bedrijfspand op Keizersveld. Welkom Twan Vullings. Hoi. Ja, Twan, jouw bedrijf heet DTP Brandbeveiliging. Eerste vraag, waar staat DTP voor? Ja, dat is een hele goeie. DTP staat voor Double T Protection. Naar Nederlands vertaald is dat dubbele T beveiliging. Dubbele T vraagt iedereen. Ja, dubbele T, dat vraag ik ook. Ik heb 2 kinderen. De eentje heet Tanja, de andere heet Tessa. Dus ik vond het belangrijk om de namen van de kinderen in het naam van het bedrijf te verweven. Dus dat is bij deze gebeurd. Ja, en je vindt het belangrijk dat ze goed beschermd worden? Allicht. Ja. Hoe kijk je terug op de afgelopen 5 jaar, Twan? Ja, afgelopen 5 jaar snel. Ontzettend snel. Het was een hele stap, midden in de crisis, een eigen bedrijf op te starten. Maar door het persoonlijke contact met de klant, het vertrouwen van de klant, is het gewoon heel erg positief verlopen. Het gaat snel, maar wel mooi. Ja, en het gaat goed blijkbaar. Ja, we hebben geen klagen, nee. Ja. Jouw vak is brandbeveiliging. Wat is jouw visie op die hele brandbeveiliging? Dat was eigenlijk ook het punt om een eigen onderneming op te zetten. Ik vond het belangrijk voor de klant dat men een kostenbesparende visie kon realiseren. Puur en alleen door doe wat je zegt, zeg wat je doet. Het hoeft allemaal helemaal niet zo spannend en zo heel duur te zijn. Door een open vizier ernaar te kijken, vond ik dat het de kosten naar beneden konden, maar ook veel eenvoudiger naar de klant toe. Ja, en op die basis zijn we begonnen. Nou ja, dat werpt zijn vruchten af. Maar even voor de kijkers thuis, wat doe jij dan precies? Ik trek wel eens vaak het vergelijk naar het APK van een auto. Als je de APK van een auto pakt en je spreekt met de garage af dat die bijvoorbeeld €50 kost. En je brengt hem naartoe, de garage keurt hem in 1 keer goed, niks hoeft te gebeuren. En je komt hem ophalen, je moet een rekening betalen van €75. Dan zegt men vaak van, daar ben ik het niet mee eens. Bij ons in de brandbeveiliging is dat niet anders. Als men een brandblusser gaat keuren, dan betaalt men voor een keuring. Een complete keuring. Er hoeft naar de hand niet een extra verzegelingetje betaald te worden. Of nog een rubbertje, of nog een ditje, of een datje, wat allemaal bij het tot een noodzakelijk te vervangen onderdelen hoort. Bij ons is het gewoon, we hebben gezegd, we maken 1 vast tarief. Daar komen we voor de brandblusser keuren en dan zit alles bij in. De brandbeveiliging, jij hebt het nou vooral over keuren van apparaten, maar ik neem aan dat dat nog veel meer is, brandbeveiliging. Ja, de brandbeveiliging waar wij altijd naar kijken is van we geven het advieswerk. Hangen er voldoende brandblusmiddelen in het pand? Hangen ze op de juiste plekken? Zijn er vluchtig plattegronden aanwezig? Zo ja, waar moeten ze komen hangen? Zo nee, we kunnen ze voor de relatie maken. BHV-opleidingen, dat hele traject zit erbij, maar ook noodverlichtingsarmatuur. Daar geven we allemaal advies in, van advies tot installatie. Ja, want hoe belangrijk is dat voor bedrijven om dat goed op orde te hebben? Nou, we hebben onlangs kunnen zien hier in het centrum dat het heel erg belangrijk is. Daar zijn ze nog op tijd kunnen vluchten naar buiten, voordat ze überhaupt nog een kans hebben gehad om een brandblusser te kunnen pakken. Maar de noodverlichting werkte goed, zodat ze vlug naar buiten hebben kunnen vluchten. Dus het is gewoon van essentieel belang dat het altijd goed in orde is. En wat is wat jou betreft misschien wel de grootste misvatting bij mensen of bedrijven op het gebied van brandbeveiliging? Wat ik altijd zeg is, het is vaak een ondergeschoven kindje. Heel veel bedrijven die vinden het kost geld, maar het levert in principe niet veel op. Nu blijkt achteraf dat het wel heel belangrijk is dat de zaken goed in orde zijn. Niet alleen voor de mensen, voor het personeel, maar ook ten aanzien van de verzekering. Spullen niet in orde, zegt de verzekering al heel vaak van we keren niet uit. Dan heb je al een probleem. En hoe is het eigenlijk met de verreisbedrijven gesteld waar jij binnenkomt? Hebben ze het goed op orde of valt het misschien een klein beetje tegen? Ik kan zo zeggen, de bedrijven waar wij komen, die zijn goed in orde. De andere kan ik nog geen oordeel over geven en ik hoop dat ik dan een keer uitgenodigd was zodat ik het kan gaan bekijken. Dus, Oké, maar als jij bent geweest, dan is het in ieder geval op orde. Daar zorgen wij wel voor, ja. Vind je trouwens niet dat we af en toe hier in Nederland misschien wat doorslaan als het gaat om allerlei veiligheidsmaatregelen? Persoonlijk vind ik van wel. Als je echt gaat kijken naar de letter van de wet, nou dan heeft hier in heel Nederland geen enkel bedrijf het in orde. Wat ik altijd belangrijk vind is van kijk met een praktisch oogpunt naar de letter van de wet en vul dat in naar een bedrijf. Vaak
zitten daar ook al heel veel kostenbesparende mogelijkheden in. Het hoeft allemaal niet zo gek te zijn, zeg ik altijd. Maar wel met een praktisch oog, puur kijken naar de wetgeving en vul het in. En elk bedrijf is anders. Ja. En jij helpt ze daar graag bij. Met alle plezier. Je verzorgt ook BHV-cursussen. Ja. Waar doe je dat? In je nieuw bedrijfspand? Of, Nee. Wat ik belangrijk vond is, bij de opzet van ons bedrijf, je kunt niet alles alleen, maar zorg dat je de juiste partners bij je hebt. Zo heb ik een gecertificeerde partner die een eigen opleidingscentrum heeft. Maar wat ik ook heel belangrijk vind, is bundel de krachten. Zo hebben wij bijvoorbeeld hier in Venray 5 bedrijven gevonden. Waar dat bijvoorbeeld bij één bedrijf waren 2 BHV'ers die een herhaling moesten volgen. Bij de ander weer 1 en bij het volgende bedrijf er 2. Die hebben we allemaal bij elkaar gevoegd. Een stuk kostenbesparing ook. En nu hebben ze alles een in-company opleiding. Nu zijn we bijvoorbeeld het eerste jaar bij bedrijf A begonnen. Het tweede jaar gaan we naar bedrijf B. Dan gaan we naar C en dan enzovoort verder. Zo leer je de buren ook eens kennen. En dan weet je precies van wat die allemaal doen. Ja. Even tot slot. Je zit sinds kort niet meer vanuit huis te werken, maar in een bedrijfspand. Waarom? Groeien. We zijn in de afgelopen 5 jaar gegroeid. We zijn begonnen in een garage van 2 meter bij 2,30 meter. Al snel was dat te klein. We hebben besloten uiteindelijk om naar het Keizersveld toe te gaan. Zeer zeker ook voor de uitstraling. We zijn aan het groeien. Er zijn wat ontwikkelingen waar ik gewoon nog niet al te veel over kan zeggen, waar we wel flink mee bezig zijn. Ja, en wat de toekomst gaat brengen weet ik niet, maar ik zie hem vol vertrouwen en zeer positief tegemoet. Nou, als jij dat doet, dan doen wij dat hier ook. En mag ik jou heel hartelijk bedanken voor jouw verhaal. Dankjewel. Geen dank, graag gedaan. Dank je.